Kan hij morgen om 2 uur? Het is nodig, denk ik. Goed. Oh, Wat had jij te lachen? Oeh, telefoon. Hallo. Hallo. Met wie spreek ik? Hallo. Ja, mijn buurman is een beetje raar. Ik weet ook niet waarom. doe kom eens. Amai, ik heb volgens mij een beetje te veel gedronken. Mijn hoofd gaat heen en weer. Oeh. Oh, man. Oeh. Marie-Louise. Als ik hem niet. Wanneer er was door de woeste orkaan. En je lijkt zo de wedstrijd. Oh, maar de Marie-Louise zal nooit vergaan. Hallo? Telefoon. Ah, het is voor mijn buurman. Ik zal hem even geven, wacht. Oh, joh, kom, zet me op stop, hem. Buurman. Buurman.